Wagner, als ik dat goed uitspreek, gewoon Wagner, die zit op Oostbeek. Die zit pas 14 en toch al 7 jaar samen. Dus wie komen ze hier met die roze tulle jongsters en die laten genieten van wie geks die op de vastelavond zijn. Microfoons erbij, muziek zijn doordenken ze. Dan stel ik voor dat je begint en dan vertel ik al. Dames en heren, dit is Blitz. Goedenavond, via zijn Blitz. Ik ben Babel, ik ben Sabrina en we komen uit Oostbeek.